van feest had moeten zijn. Een dag waarop we samenkomen om alle moeders in het zonnetje te zetten. Is helaas helemaal bewolkt en verregend. In plaats daarvan hebben de moeders meubels zitten tillen, hebben modderwater naar buiten zitten vegen en zaten ze te stressen over het stijgende water in onze straten. Aan de moeders van Paramaribo wil ik zeggen, ik weet dat u geen fijne moederdag kan hebben wanneer uw keuken onder water staat. En namens de regering bied ik mijn oprechte excuses aan. Het is pijnlijk om onze hoofdstad jaar in en jaar uit onder water te zien gaan bij iedere grote regenbui. En gelooft u me, het is extra pijnlijk wanneer je de minister van Openbare Werken bent en de moeders schelden je uit op moederdag. Maar om te eerlijk zijn over de reden waarom we hier staan, de regens van de afgelopen periode waren extreem. Er is gisteren gemiddeld 79 tot 110 mm regen gevallen. Om u een beeld te geven, tussen 25 mm en 50 mm is sprake van zwaar hevige regenval. Boven de 100 mm is extreem en we hebben gisteren een gemiddelde van tot 110 mm gehad. Ook in het binnenland is er sprake van zware wateroverlast, zelfs met dreigende voedselschaarste als gevolg. Maar dat is niet de enige reden dat het water in uw woonkamers blijft staan. De primaire reden dat het water in uw en mijn huis komt bij zware regenval is simpelweg het resultaat van decennia aan systematische verwaarlozing van strategische planning en aanpak van de afwatering van onze kustvlakte. Jarenlang zijn de aders en slagaders van onze stad, onze kanalen, onze rioleringen, onze pompgemalen letterlijk dichtgeslipt. We hebben een skelet van een infrastructuur geërfd. De stad en omstreken zijn door blijven groeien en er is onvoldoende structureel geanticipeerd op de groei door opeenvolgende regeringen. Daar moeten we heel eerlijk over zijn. En helaas waren kanalen en lozingen de afgelopen 5-6 jaren niet voldoende opgehaald of uitgediept en dat heeft het probleem verergerd. Ik hoef u dat niet te zeggen, u ziet zelf welke kanalen in geen jaren waren opgehaald die nu wel worden aangepakt. Verder zijn we komen aantreffen, pompgemalen die niet functioneren, sluizen die dateren van de koloniale tijd, sluisdeuren die al jaren vastzitten, wegennetwerken die zijn aangelegd zonder fatsoenlijke afwateringsplannen. Ik ben nu 9 maanden verder en ben nog steeds met een inhaalslag bezig voor onderhoud van de kanalen, lozingen en wegen. En pas wanneer je de afwatering goed op orde hebt, kun je structureel de wegen goed aanpakken, want het water maakt de wegen weer kapot. Dat weten we allemaal. Vanmorgen om 5 uur ben ik rond gaan rijden langs de sluizen en pompgemalen op Noord. En ik kan u zeggen, je wordt er niet vrolijk van. De pompgemalen aan de Sommelsdijkse Kreek en de Boomskreek, die stonden uit. Omdat er een stroomonderbreking van EBS was. Ik weet niet of er ook sprake is van achterstallig onderhoud bij EBS, maar de pompen stonden uit. En bij de Boomskreek moest de transformator worden vervangen en dat is pas rond 12:30 vanmiddag verholpen. Noord had droog moeten zijn vanmorgen als de pompen aanstonden en dat is bijzonder jammer. Het pompgemaal te Matura, de sluiskreek, heeft niet optimaal kunnen draaien, omdat er te veel gras voor de invoer zat die het water blokkeerde. De pomp is op een gegeven moment uitgeschakeld om te voorkomen dat de pomp verstopt zou raken. En dat is vanmorgen pas om 5 uur bij laagwaterstand verholpen. Daarnaast, de sluis te Klevia was dicht omdat de takel kapot getrokken was door buurtbewoners die gisteren niet 5 minuten konden wachten en de sluis zelf hebben opengetrokken. Het is een ongelukkige samenloop van omstandigheden waardoor het water op Noord is blijven zitten en dat vind ik bijzonder jammer. Ik wil het benadrukken, het had al droog moeten zijn vanmorgen op Noord met de maatregelen die eerder zijn getroffen door het ministerie. En dit is alleen de situatie op Noord waar ik zelf aanwezig was. Zuid en de overige delen in Wanica, Para, Kommerwijnen en andere districten. Er is nog steeds sprake van wateroverlast. De DC's zijn hier, ze kunnen u eventueel verder vertellen over de situatie. Het is geen makkelijke job en mijn dank aan het personeel van het ministerie van Oru, die het werk wel onder de schouders hebben gezet, ondanks de koskosie, ondanks het tijdstip en in weer en wind. Dames en heren, we vechten niet alleen tegen het weer. We vechten tegen illegaal aangelegde lozingen,
illegaal gedempte goten. We vechten tegen illegaal dumpen van huisvuil. We vechten tegen asociale handelingen van onze eigen Surinamers. Laat dat even bezinken. En ik blijf het zeggen, als we dit willen oplossen, gaan we het samen moeten doen. Iedere petfles, ieder broodzakje dat op straat wordt gegooid door onze eigen Surinamers, draagt bij aan deze situatie in ons land. En laat me heel duidelijk zijn, we gaan niemand straffen. Wat we gaan doen is samen met u allen werken aan structurele oplossingen. We hebben vandaag een crisisberaad gehad met de ministeries LVV en RO, de meteodienst, de DC's, de NCCR. Vandaag is er een interdepartementale commissie ingesteld en dat gaan we woensdag aanbieden aan RVM. Indien nodig zullen overige ministeries worden ingeschakeld. De vooruitzichten, dames en heren, zijn niet zo mooi. Er is veel regen voorspeld voor de komende 5-6 dagen en we houden het nauwlettend in de gaten. Er is op het moment sprake van een super El Niño en de gevolgen kunnen zijn extreme regenval en of extreme droogte. We werken in ieder geval nauw samen om de meest kwetsbare huishoudens te identificeren die onmiddellijke hulp nodig hebben. En op dit moment zijn onze teams van ORO en de bestuursdiensten op het veld om een evaluatie te maken van de meest cruciale plekken. Ook NCCR is bezig met het binnenland, waar een voedselschaarste dreigt vanwege regens en er is zelfs sprake van een cassaveziekte. Er zullen mensen geëvacueerd moeten worden. Er is een speciale noodlijn ingesteld voor de meest acute gevallen. U kunt bellen of appen op het nummer 844-2646. Ik herhaal, het nummer 844-2646 is een speciale noodlijn. Alle beschikbare pompgemalen gaan draaien op maximale capaciteit. Dat hebben we besproken met de ministeries LVV en RO, die ook een aantal pompen en sluizen onder hun beheer hebben. De mobiele pompunits zijn helaas nog niet beschikbaar, maar we kijken naar samenwerkingen met de private sector. We hebben al een aantal ondernemers die hun graafmachines ter beschikking hebben gesteld, maar we roepen de particuliere sector op voor samenwerking. Indien u beschikt over mobiele pompen, graafmachines, geeft u het AUB door, zodat we kunnen registreren wat ter beschikking is in geval van nood. De sluiswachters en pompbedieners hebben de opdracht om extra alert te zijn en de sluizen en pompen op tijd te bedienen. We zijn veel ongemotiveerd personeel komen aantreffen bij de sluizen en gemalen, maar we hebben in samenspraak met de bond aan de vergoedingen en tegemoetkomingen gewerkt en dit is vandaag opgelost met dank aan de minister van Financiën. Onze crisisteams en die van de bestuursdiensten gaan door met het ophalen van de lozingen en kanalen. De gedetineerden worden ingezet om de kolken handmatig op te halen en daarna kunnen de kolkenzuigers veel efficiënter worden ingezet. Het probleem is landelijk en we werken de planning af, maar we zullen de zwaarst getroffen gebieden voorrang geven. Scholen en ziekenhuizen hebben ook voorrang. Wij betreuren het dat een aantal scholen gesloten zijn vanwege de zware regenval. We proberen dat zo snel mogelijk te verhelpen. De presidentiële commissie voor renovatie en bouw van scholen is ook aanwezig en zij gaan meehelpen met het probleem bij de scholen. De medewerkers van ORO werken al een aantal maanden elk weekend door om de achterstanden in te halen. Om belangrijke blokkades te verwijderen, zodat het water makkelijker weg kan stromen. Een lichtpuntje is wel dat we zien dat de maatregelen van de afgelopen maanden ervoor hebben gezorgd dat het water op bepaalde plaatsen al veel sneller wegtrekt. Maar het kan allemaal veel sneller en daarom zijn we bezig om betaalbare pompgemalen te ontwerpen voor enkele gebieden zoals Sofiasluis, Trahemal en andere laaggelegen gebieden waar je het probleem niet zonder een pompgemaal kunt oplossen. De realiteit is, we blijven tot nog toe maar pleisters plakken en dat kan alleen ophouden wanneer we de jarenlange achterstanden hebben kunnen inlopen. De regering zal harde strategische maatregelen moeten nemen en dat houdt in dat we wellicht gronden gaan moeten intrekken in algemeen belang indien er geen andere manieren zijn om te ontwateren. Voor de duidelijkheid, het gaat om gronden, bermen die zijn uitgegeven terwijl er misschien een kanaal, lozing of weg was geprojecteerd. Of waar er een belangrijke lozing is gedempt.
We moeten het ministerie van GBB al dan niet, we moeten met het ministerie al dan niet kijken hoe de mensen kunnen worden gecompenseerd in het geval dat het gebeurt. Maar we gaan dat uitsluitend doen in goed overleg en in samenwerking met alle relevante stakeholders. Er komen seminars waar we de regering betrekken, ADEC, het bedrijfsleven, de totale samenleving, deskundigen van binnen- en buitenland. In het verleden zijn er reeds een aantal plannen gemaakt voor ontwatering van diverse delen in Suriname en we gaan ze bij elkaar plaatsen en we gaan het aanpassen aan de huidige situatie. Het doel is om te komen tot een strategisch meerjarenplan om het gehele afwateringssysteem van de kustvlakte aan te pakken. Dit gaat niet alleen over het schoonmaken van het goot, dit gaat over het herontwerpen van hoe wij onze huishoudens droog houden onder een steeds drastischere klimaatsverandering. Tegelijkertijd gaan we strenger optreden tegen vervuiling. We gaan niet langer tolereren dat onze infrastructuur wordt verstopt. Er komen zware sancties voor het illegaal bouwen boven kanalen en het dumpen van vuil in onze waterwegen. Het valt allemaal onder onze Kring-Kondre-wetten die naar DNA zullen worden gestuurd. Waaronder ook de wet op statiegeld. Ik wil benadrukken, u riskeert dat u uw investering kwijtraakt en zal moeten slopen als u bouwt zonder een bouwvergunning. Toekomstige verkavelingsprojecten worden niet langer goedgekeurd zonder moderne geïntegreerde afwateringsoplossingen. Zo gaan we ook eisen dat iedere verkaveling ook ruimte heeft voor waterberging, als ook opwekking van zonne-energie. Voor de duidelijkheid, dames en heren, ik ben hier niet om u excuses aan te bieden. Ik ben er zeker niet om u te straffen, maar om een afspraak met u te maken. En ieder die in Suriname woont ondervindt last van de overstromingen. U, maar ook ik. Wij allemaal zijn deel en onderdeel van deze samenleving. De regering is vastbesloten om het zware onzichtbare werk te doen. Het werk onder en boven het asfalt en in de kanalen. Zodat de volgende generaties geen structurele wateroverlast moeten kennen. Als tegenprestatie vragen wij u om uw omgeving schoon te houden en geen rommel op straat te gooien. Ik wil afsluiten met: blijft u alsjeblieft veilig, let u op uw medemens. Wij ondervinden al genoeg overlast van de overgelopen straten. Ik doe een beroep op de mensen met hoge auto's die door de ondergelopen straten scheuren. U heeft het geluk dat u in een hoge auto mag rijden. Niet aan ieder heeft dat. Laat u dat asociaal gedrag achterwege. De buurtbewoners hebben het al erg genoeg. Aan de autobestuurders vraag ik nog: vermijd zoveel als mogelijk de ondergelopen straten. Indien het toch noodzakelijk is, doet u dat stapvoets. De buurtbewoners zullen u dankbaar zijn. Uw onderstel zal u ook dankbaar zijn. Laten we er allemaal voor zorgen dat we in een mooi en schoon land kunnen wonen. Zonder vuil op straat, zonder verstopte goten en kanalen, zonder wateroverlast. Dat dagelijks op de website van de WTO wordt geplaatst. Het zijn een aantal tabellen met de verwachtingen dat de forecasting wordt gedaan door de meteorologie. DCT 15 gekoppeld tegen 25 en 50. Als je zo ziet, ik denk, wat houdt het in? Maar de beschrijvingen zijn allemaal daaronder geplaatst, als je leest. Maar de 15 geeft aan minimaal 15 mm tot een max van 50. En precies wat de minister heeft gezegd, als het boven 25 komt, hebben we te maken met wateroverlast. De straten gaan onder water en er moeten nodige maatregelen getroffen worden. Dus zoiets gaat u dagelijks kunnen volgen op de website van de meteorologische dienst. En dus die kan ik even toelichten. Als je ziet 0 tot 10 mm, dat is het nauwelijks een probleem. 10 tot 25 heb je te maken met plaatselijke wateroverlast. 25 tot en met 50 heb je dat de straten onder water lopen. 50 tot 100 overstroming is mogelijk, precies wat de minister eerder zei. En natuurlijk, als het boven 100 is, dan hebben we te maken met ernstige overstromingen. Maar als je op bepaalde locaties zware regenbuien krijgt,
kan het zo zijn dat er water stroomt naar een andere locatie en je krijgt een opstelling daarop. Dus je kan ook een wateroverlast krijgen op termijn. Dus daarvoor is de directoraat CTW verantwoordelijk. Ze maken de motors schoon zodat het water vrijelijk door kan stromen naar de zee. De ICT heeft de kans om neergaan 70 tot 80%, dat is vandaag. En de komende dagen blijkt het hetzelfde trend. Alleen op donderdag 14 mei is de kans groot dat we hevige neerslag kunnen krijgen en dat er meer gebieden onder water kunnen lopen. Dus dit is ook te vinden op onze website van hydromet.sr. Dus daar kun je ook de updates op volgen. Dat wordt dagelijks de update.